Hallo en welkom bij alweer de derde aflevering van het jongerenprogramma Oh Ja Joh. Waarin we die vraag maandelijks stevast beantwoorden met ja. Precies, met vandaag... 2 weken in herhaling en tot in de lengte der dagen op YouTube. Onder andere onze Lieke op locatie. Hashtag LOL. Ik ben in het Honk in Larenswaarde en ik heb daar een interview met jongerenwerker Paul van Dijk. En deze maand iets over ontkateren en geen daminde. Jee. Laten we... beginnen. En laten we dat doen met de column van Lieke. Omdat het kan. Carnaval is helaas alweer een paar weken voorbij. Jammer, want dit is dé periode voor weddenschappen. Kleine onnozele afspraken die je met vrienden maakt en voor de verliezer staan vaak gênante sancties. Onder dwang van vrienden doen jongeren alles. Zoals deze man en deze. En wat de weddenschap hier precies was, weet ik ook niet. De laatste tijd was NEC nomination helemaal in. Via Facebook riepen vrienden elkaar op om zo snel mogelijk een glas bier leeg te drinken. Why? Je bent een rund als je met vuurwerk stunt, maar blijkbaar ook een baas met een liter alcohol in je blaas. Zelf heb ik deze carnaval ook diverse weddenschappen afgesloten. En ik heb ze allemaal gewonnen. Goed plan, wedden over de inhoud van een column die je zelf schrijft. Komt u maar met de cadeaus. En dan nomineer ik hierbij nu Sam en Corwin om verder te gaan met het volgende item. Ja, bedankt voor die nominatie. Dan zullen wij bij deze verder gaan door jou te nomineren voor dat interview wat je zou houden. Zo flauw, zo flauw. Maar inderdaad, over naar onze Lieke op locatie, hashtag LOL, voor een interview. Lieke, een boeiende vraag graag. Corwin, wil jij vandaag even komen filmen? Oké, poef me maar weg dan. Ja, poef. Welkom bij 42 Actueel. Mijn naam is Riebert Verheugen. Riebert? Fijn. Lieke interviewt Paul van Dijk in het Honk in Lage Zwaluwe. Hij is jongerenwerker in de gemeente Drimmelen. Succes, ik zit met Riebert opgeschreven. Je bent jongerenwerker. Kun je even vertellen wat je het zoal doet? Ja, nou, dat klopt. Ik werk hier nu al een aantal jaar als jongerenwerker hier in de gemeente Drimmelen. Als jongerenwerker heb ik voornamelijk de contacten met jongeren op straat. En naast de contacten met jongeren op straat ga ik ook nog allerlei activiteiten organiseren hier in de gemeente Drimmelen. Waarbij het eigenlijk heel belangrijk is dat jongeren de activiteiten kunnen organiseren en dat ik de jongeren daarin probeer aan te sturen. En kun je een voorbeeld geven van zo'n activiteit? Jaarlijks hebben we in Rijden een skate evenement. Wat eigenlijk ook door jongeren uit Rijden wordt georganiseerd. We hebben nu ook het participatieproject, waarin dus jongeren een budget krijgen van 1000 euro om iets voor de andere jeugd te gaan organiseren. Dat is tof, leuk. En hoe kunnen jongeren zich daarvoor aanmelden als ze een leuk idee hebben? Nou goed, dan moet ze daarover een e-mail sturen naar dit e-mailadres. En dan gaan de wethouder die gaat het dan even bekijken wat het is. En dan heb ik daarover ook eventjes een gesprekje met de wethouder. En als wij iets denken van ja, dit project heeft echt een meerwaarde, dan mogen de jongens het project ook echt gaan uitvoeren. Doe je daarnaast nog iets als... Ja, nou goed, wat ik jou net ook al aangaf is dat ik ook de contact heb met jongeren op straat. Er zijn jongeren die zich heel graag op straat begeven en die zich dan eventueel wat ophouden op de zogenaamde hangplekken. Dan heb ik daar de contacten met jongeren op straat. Want als jongeren ergens op straat staan, willen ze daar ook nog wel eens wat overlast veroorzaken. Dus daar heb ik het dan over. En daarnaast heb ik ook de contacten met jongeren omtrent van hoe is het op school, hoe is het eten in een relatie. Misschien is ook wat alcoholgebruik of drugsgebruik. Dus oftewel, ik probeer een vertrouwensrelatie met de jongeren te creëren. Was wat overlast van jongeren. Nou, ik wist dat er hier een jongerenruimte was. Dus heb ik daarover met die
jongeren in gesprek gegaan van willen jullie misschien iets in de jongerenruimte? Dus dat we in ieder geval de jongeren van de straat als het ware weghalen. En hier in de jongerenruimte gewoon allerlei haakdrempelige activiteiten doen organiseren. Zodat het in ieder geval op straat wat rustiger is. En goed, in de afgelopen jaren merken gewoon dat de overlast op straat toch wel is weggenomen hier in Lagerzaal. Ja, dat was Riebert. Volgende maand een interview met een aantal deelnemers aan het participatieproject waar Paul het net over had. Maar voor nu door naar Yara. De eerste dinsdag van april valt dit jaar precies tussen carnaval en Pasen. Daarom is het halfvaste feest precies dan georganiseerd. Iedereen is welkom bij het feest dat plaatsvindt op 1 april langs de Halve Zolenlijn in Hoge Zwaluwe. De dresscode spreekt waarschijnlijk voor zich. Half carnaval, half Pasen. Wij zullen in ieder geval aanwezig zijn. Jullie ook? Laat het ons weten via facebook.com/ojaiotv. Yara, wil je dit nou even voorlezen? Dames en heren, jongens en meisjes. Op zondag 6, maandag 7 en woensdag 9 april is het weer tijd voor het jaarlijkse schooltoneelstuk op het Nieuwmunt College in Breda. Dat is een van de eerste scholen buiten onze gemeentegrenzen. Dit jaar viert regisseur Remco Stadhouders zijn 10e zelfgeschreven stuk met wel 50 acteurs, waaronder onze eigen Sam, Corwin en Lieke. Het wordt een heel grappig stuk met heel veel mysteries en shit. Ja, dat is de titel. Kaarten zijn vanaf 31 maart te koop. Was het zo goed? Ja, denk het wel. Op onze Facebookpagina vroegen we wat jouw manier van een kater voorkomen of genezen is. Naomi gaat vrolijk door met de kater. Met wijn zegt zij te ontkateren. Oké dan. Tim ontkatert met de briljante combinatie van een bekend bubbelwater met citroen en veel suikerdrankje en een English breakfast. Dat is met worst en bonen. Ja. En onze Jesse van het nieuwe radioprogramma Jesse op donderdag blijft de kater voor door, naar eigen zeggen, shawarma naar binnen te werken. En dan nu voor de feiten gaan we over naar jou, Corwin. Dankjewel. Ja, katers. Allereerst, hoe ontstaan ze en hoe voorkom je ze? Ja. Alcohol werkt verdrogend. Daardoor ontstaan bijvoorbeeld hoofdpijn en een droge mond. Sounds familiar? Ja. Om uitdroging en dus een kater te voorkomen, lijkt de beste tip te zijn om elk glas alcohol af te wisselen met een glas water. Water? Ethanol, de scheikundige benaming van het goedje, is eigenlijk een gif. Nee. Het wordt afgebroken in de lever. Ongeveer 1,5 uur per glas heeft deze fabriek nodig. En 3 keer sneller, dan vindt er ophoping plaats. Okay. De lever moet ook allerlei andere omzettingen doen ondertussen. Maar omdat de lever druk is met je glas bier te verwerken, verwaarloost hij zijn taak van afvalopruimer en suikerspiegelmanager. Hierdoor kun je vermoeid, verzwakt, humeurig en ongeconcentreerd raken. Oké, dus je krijgt geen bierbuik van het drinken van bier, maar je lever hoopt vet en suiker op omdat hij te druk bezig is met al die biertjes? Zou een verklaring zijn, maar dat is een broodje aapverhaal. Alcohol bevat gewoon veel calorieën. Weliswaar minder dan een glas jus d'orange, maar niemand drinkt zoveel jus op een avond. Nou. Enfin, alcohol heeft ook effecten op het zenuwstelsel, waardoor remmingen wegvallen. Vechtpartijen, vreemdgaan, bewusteloosheid, in coma raken en onzinpraterij worden hierdoor veroorzaakt. Again, sounds familiar? Ja. Alcohol heeft ook invloed op je maag, waardoor je misselijk kan worden. Dit is waarom er gezegd wordt dat je een goede bodem moet hebben, want dat beschermt je maag en vertraagt de alcoholopname. Okay. Overigens, ik voel iets. Kleine noot van onze wetenschapsredactie. Ja. Ter bevordering van de stofuitwisseling is het gunstiger om suiker- en mineraalrijke dranken te nuttigen ter afwisseling van alcoholen, zoals cola, in plaats van water. Terugnoot naar deze wetenschapsredactie: van 10 glazen cola word je dik. Ah, ja. En om de volgende ochtend van je kater af te komen zijn er miljoenen remedies te vinden. Althans, dat zegt Google. Maar wij zijn zo aardig geweest om het speciaal voor jullie over te laten aan een professional. Onze huiskok, Emiel. Mijn naam is Emiel, ik ben de huiskok van Omroep Driemelen. Ja, ontkateren, ze hebben mij gevraagd. Ontkateren, maak iets voor de ontkater. Sommige mensen zeggen je moet drinken voor de, ja, voor de sap van de tomaat. Is heel goed, hè? Ik ga het proberen, ja? Ja, zeer lekker.
Een omelet voor de ontkateren is veel beter dan die stoem tomaat. Wat heb je nodig? Een pan, ja, is één. Een bord, een boterham, ja. Een boterham op één bord, ja. We komen zo terug. Heel veel kruiden. Ik heb gekozen Italiaanse kruiden, kajunkruid. Ik heb gekozen kaneel, ja. Ik heb gekozen paprika. Oké. En je hebt eieren nodig, komen we zo. Wij gaan beginnen met de maken van die eieren. Wat gaan wij doen? We gaan eerst kruiden in die pan doen. Sommige mensen doen zo. Ik doe altijd heel die potje erin, ja. Die kajun, heel die potje. Moet lekker pittig, hè? Lekker pittig. Kaneel, altijd goed. Hoppakee. Die paprika ook zo. In die pot. Nou is belangrijk, hè, voor die eieren, die gaan we ook die in doen, ja, in die pan. Dus ik ga pakken die eieren. Ja, ik heb die ei gepakt, hè. We beginnen, één ei is meer dan genoeg meestal. We pakken die pan, hoppakee. Hup, door die ei in die pan, ja. Oké. Okay. Nou, we gaan bakken die ei. Op kokpiet. Heel warm, goed bakken. Hoppakee. Terwijl die ei die is aan het bakken, hè. Ik ga je laten zien wat is de smeerkant van een boterham. Je kunt niet zomaar smeren op elke kant van de boterham. De boterham heeft de smeerkant. En de ruwe kant is altijd de smeerkant. Hoe kun je voelen? Je kunt die zo over die wang wrijven. Ja, zo. Dit is de gewone kant, zo. Dit is de gewone kant. Dit is niet ruw. Hè? Niet ruw. Deze kant, andere kant. Deze ruw is de smeerkant van de boterham. Goed onthouden, hè? Ja, dus die mooie omelet is klaar, hè? Je ziet, kei mooi die omelet, kei goed, hè? Kei goed, hè? C'est bon, c'est trop bon. Dan, je gaat die doen op die boterham. Maar meestal, je doet een beetje saus op die boterham. Alles altijd beter met die yuppie saus, hè? Hoppa. Zo, fropse die ei op die... Wacht even, wat is ook alweer? De smeerkant, hè? Goed opletten. Hoe gaan wij die doen? Die gaan wij doen door... Oh, nee. Eerst stom. Tot de volgende keer. Hoe doet hij dat toch? Het zag er tegen het einde toch best appetijtelijk uit. Nee, altijd met je appetijtelijk. Nou, dit was onze derde aflevering alweer. Graag tot de volgende. Ja, en mocht u... Ach, u kent het riedeltje nog wel. Bloopers. Doei. Ja. Ik stond laatst voor een poppenkraam. Nou zag ik zo veel poppen. Oh, nee, mijn poppen. Oké, nog een keer. Dat een... Ik stond...